Het is maandag zo'n oktober een dag met een soort positief nieuws. Want nevens de Nederlandse bank binnen we uit de recessie. En de koning van de Grijden liet hem voorzichtig weer wat zien in Friesland. En het is ook de dag dat deze tweet net verstuurd werd. Een hele goeioen en mooi dat je zorgen naar Bient, het dijstige magazine van de Omroep. Op deze tafel, je kent al een beetje zien, heerlijke, echte Frieske grienten en heerlijke geruchten die het kleermaken worden toch een topkok. En deze hele week zetten wij ook een camera op een ploeg kerels die het op ziek heeft naar het oergevoel van de man van nou. Ja, kom! Ja, hoor! Ja, nou geven we naar die oren acrobaat, want 1 miljoen mensen zeggen Epke Zonderland juist voor de eerste keer in zijn carrière wereldkampioen worden. Maar zwit in de hand, wij, vooral thuis dan, hè, en een liedshupke van zijn concurrent flikte hij het toch maar weer. En van de middag kwamen we thuis en toen kon Roelof de Vries hem interviewen in zijn eigen vertrouwde turnhal op het Jereveen. Hartstikke mooi dat je best, Epke. De day after. Ja. Hoe wie die daar eerst? Ja, spannende dag weer. Ik heb gelukkig de laatste dagen voor de finale goede trainingen gehad en dat heb ik wel nodig voor het zelfvertrouwen. Maar ja, juist op de wedstrijd ja, dat wordt toch wel heel spannend en dan realiseert je dan wel weer hoe moeilijk het is om in één keer die oefening goed te doen. Dus nee, de spanning was wel aanwezig. Ja. Wat is nou het meest bijbeleuning gisteren? Ja, ik weet het. Ik denk het gevoel van de oefening, dat is een beetje moeilijk te omschrijven. Maar er is een bepaald gevoel qua timing, zeg maar. En dat probeer ze in het lichaam in te sliepen, zeg maar. Om die wedstrijd goed uit te komen. En ik denk dat gevoel, dat bloed eigenlijk een beetje hing. Dus dat is, ja, ik weet het. Het goede gevoel. Het goede gevoel, ja, dat ik die rechtstuk onder controle heb. Dat hier is de hele oefening eigenlijk, of de hele day zelfs? Nou, één moment van de oefening even net, dat was het vierde vluchtelement. Toen zit ik even mis met de timing, maar ja, de buiten ja, hier zit ik mooi in de slag. En ja, dat is wel echt een lekker gevoel als dat gebeurt tijdens de finale. Ja. Has die oefening al bij waarom zien? Nee, ik heb nog net volledig waarom zien volgens mij. Nee. We zullen nou even waarom naar die oefening. Oké. Nu gaat het komen. Eerst de Cassina. Ja, heel goed. De Kovacs, ja ook goed. Tussen reuzendraai. Komt het volgende element. Let op. Koolman. Ja, en... Ja, kan hij doorgaan? Met kracht gaat hij door. Jawel, hij gaat door. Er moet nu zijn afsprong gaan komen. Hij moet gaan vliegen. De Flying Dutch, we moeten omhoog. Dubbel salto, dubbel schroef. En hij staat weer. Hij staat weer. Jawel. Wat ik begreep, dat is met name dat vierde vluchtelement. Hè? Ja. Ziet er spanning in? Hoe ging dat? Nou, ik kwam helemaal als vergeleken met het inturnen wat we in het begin van die dag hier in de wedstrijdhal. Zie ik mij dat eerste vluchtelement ervan, van die combinatie, zie ik nou wat dichter op de stok. En ja, dan wordt die timing ik oors. En ja, dat hiek net goed terug. Dus op het moment dat ik in de lucht zie je toch dat hey, ik zit prima. En Lieke ziet de rechts ook heel dicht op me. Dus ik moest hem opvangen met kromme jerms. En, kan ik er op het podium toch, dat oors hier? Ja, klopt. Die timing is oors. Dus het is de meest op de wedstrijd, meest alleen even trainen in de wedstrijdhal. En dat gevoel moest vast houden, want daarna moest ik gewoon in de trainingszaal in turn budget dan. En dan, dat is net hetzelfde. Dus het is, ja, dan moest eigenlijk wat houden hoe wie het ik al hè. En dan is dat, ja, dat gevoel inderdaad, wat ik het hier, dat was vast houden. Het gevoel qua timing. Nou ja, en dan zie ik nou, maar dat vluchtelement zie ik even mis. Als je een eigen oefening hoorn, dan komt Hamburgen, dat wie denk ik wel de grootste concurrent voor deze finale. Wat wie een gevoel na zijn oefening? Toch een stuk hebben of? Nee, dat weet ik zeker net van het zuren. Dat hij kan winnen en ja, uiteindelijk won ik krek, maar het is hier ook omkend. En dat wist ik heel goed op dat moment, dat het zo zat dichtbij kon lussen. Dus nee, ik ben er net zeker van. Op die familie wie er ik, hè? Ja. Als Jelsen in, volgens mij wie zelfs een familie aanwezig. Ja, wie er ook bij. Krijg je daar wat van mij, maar de familie die daar, of pas na dat iets? Ja, voornamelijk nijdt het eigenlijk. Dus ik ja, wel heel erg druk op het moment van die finale in de tribunes.
Maar ik heb inderdaad op een gegeven moment wel een glimp van een opvang. Dus ik wist waar ze ongeveer zitten. Maar nee, daar ben ik net echt mee bezig. Het is meer de aanmoediging die nog wel wat binnenkomt, verder oefening. Maar ja, het is gewoon het gevoel dat ze de wies, dat ze er al binnen. En dat is het belangrijkste. Collega Frik Wijma, wie er juist bij, volgde die familie even en daar geven we nou ook even een chat. Ik vreem me jou dat er het nou ken. Ja? Nou, ik ben trots op hem, maar dan denk ik, ja, dat is ongelooflijk als de trek is. Had er daar geen goud helpt, had er dan verlengd? Nee, dat heeft er net. Ik denk dat Epke Sa is dat er denkt, als ik mijn oefening heel goed turnd heb, dan ben ik hartstikke blij. En wat dan de uitkomst is, dat zullen we dan. Ah nee, die gaat mee even. Stel je voor, het kaart weg. Hij is zwier zeg ik, maar hij kon zelfs de landing lukte nog, dus hij hief blijkbaar wat oer. En nou kijk er nog, en deze ontbreekt inderdaad nog, dat is weer echt een doel op zich om WK goud te halen. Nou geweldig, nou je staan hier en dan gewoon goud, geweldig. Het was ongelooflijk hier binnen. Wat een lawaai en wat een druk stond erop. En, nou, zo bijzonder en zo trots dat hij dat dan weer zo laat zien op deze manier. Ciao Brazil, at the best. You're very sympathetic man. Thank you very much. Ja, die familie die leeft echt mooi, dat is duidelijk te zien. Hoe belangrijk is die familie voor jou eigenlijk? Ja, heel belangrijk. Ja, dat is net alleen op deze momenten natuurlijk, maar gewoon mijn hele turncarrière is binnen zo onmisbaar geweest. En, ja, op verschillende manieren. Natuurlijk mijn broers en zus als trainingskameraadjes en in het begin ik als voorbeeld. Nou, dat is altijd heel leuk geweest om mij hun te kunnen trainen. En mijn ouders hebben ons natuurlijk altijd ondersteund. En ja, daar ben ik gewoon afhankelijk van. En ik ben heel blij dat zij dat ervoor hebben gehad voor ons. Zonder hun hier het eigenlijk niet net slagen? Nee, nooit. Ik ben meerdere factoren best afhankelijk van best en familie is er één van. Het is net alleen nog maar schone schijn, dat denken mensen vaak misschien wel. Helemaal. Ja. Die gunfactor voor die is ik verschrikkelijk groot. Krijg je dat mooi? Dat iedereen het iets gunt? Nou ja, de sfeer in de hal weer heel goed. Dat zie ik meteen al terug. Maar de training in het begin van die dag, maar op het moment van de wedstrijd dan hoeft alleen maar de zaal binnen erin en er komt al een groot gejuich. En er viel wel dat iedereen achter die steert. In Skaten Media komen nou al verschillende rietjes, hè? Fanny Blankers-Koen, Johan Cruijff, Pieter van der Hogeband en Epke Zonderland. Ja. Die namen sticht erbij. Hoe bizar is dat? Ja, dat is apart. Ja, dat is iets helemaal als tijdens de sportcarrière, daar ben je eigenlijk helemaal niet mee bezig. Maar dat soort idolen de vergelijken zichzelf helemaal met mij. Dus dat is wel bijzonder dat het weer dient te horen. En ik wil een compliment. Ja. Hoe zit er zelf in dan? Want ik bedoel, wij kennen Nijsjen, ik bedoel, de beste Europees kampioen, wereldkampioen, Olympisch kampioen, dan ben je een gruthiet. Hoe zou je daar zelf dan zien hoor? Ja, net zo. Nee, dat is heel oors. Ja, ik ben gewoon Epke Zonderland zo. En zoals mensen die me goed kennen, ik naar me joggen. En dat beeld van zijn grootheid, ja, ze is in de werkelijkheid natuurlijk net. Dus dat is ik naar die zelf. Nee, maar ze is het wel. Ja, ze is er dan wat voor oren meesken en dat is wel bijzonder. Rio de Janeiro is vanzelfs nog heel vier fots. Daar is hij nou op rochtje, maar rocht hij dan misschien meer op het team en meer op de meerkamp? Ik zal ongetwijfeld 1 of 2 orentastel erbij moeten trainen om daar als laatste man dus maar een degelijk cijferdel te kunnen zetten. Dus qua trainingsarbeid zal ik daar wat meer in moeten investeren. Kun je daar nou nog wel voor opladen dan?
Was alles doen? Ja, Dus ik wil wel ophouden. Nee, maar dat is juist wel mooi, dat nog een naaie uitdaging is. Net op het heegste punt stoppen, dat is niks voor die. Dus ik wil wel het heegste punt, ja, maar wat is het heegste punt? Ja, oké. Zo van mijn gevoel, Dat klinkt goed. qua prestaties is het vol, volgens mij op Brekstok. Maar mijn eigen heegste punt qua niveau heb ik nog net bereikt volgens mij. Ik meis nog steeds progressie, dus dan bloedt het leuk en ik wil graag zien hoe ver ik kan gaan. We kunnen nog lang van genieten dus. Ik denk het wel. Dankjewel. Dat wie Epke Sonderland importeert maar Roelof de Vries. De turner neemt de komende weekend wat gas waarom. Hij zal op vakantie en dan gaat hij weer vol onderslag om goud te halen op de Olympische Spelen in Rio. Is de man op ziek naar hemzelf? Grutte Pier is een groep van christelijke mannen die het zo nou en dan bij elkaar komen om te praten over de rol van de man in de maatschappij, in het gezin en in het leeuwen. Mannencoach Klaas kent een wel vinden in dit thema en is ik wel benijd. Want Klaas, hoe is het maar de man van nou? Nou, de man van nou die is een beetje ziekende. Als reactie op de emancipatie van de vrouw van een aantal decennia is de man van nou een beetje in een soort van vacuüm te lang aan de kamer. Van ja, god ja, er werden nou hele oren dingen van mij verwachten. Wil ik dat wel? Dat wel bij me? Is het wel mannelijk? Vooral ik dat. Een week lang zullen we onder slag, maar de mooie van Grutte Pier onder begeleiding van Klaas. In de auto, op een sneldiek, in de riegen van de bedrijfskantine, op de sportvelden. De man van nou is altijd in competitie. Dit is Klaas, je mannencoach. Klaas, dit ben de man van Grutte Pier. Zij wrakselen maar een aantal dingen, dus we willen ze deze week opdracht niet aan. Wat is een geschikte eerste opdracht? Nou, een man die houden van het meten, het zegt meten maar alcohol. Nou hebben we bedacht dat je met een aantal survival oefeningen doen. Waar is de sterkste? Grutte Pier, man, klaar? Ja, go! Ja, voor! Ja. Waar het nou woont? Nou, dat weer voor mij heel helder. Iemand die hier toch duidelijk meer wedijver vermogen uit de oren. En dat zie ik in het laatste die even hoe dat denkje heen en vleeg. Ja, dat had nou weer duidelijk het mansje. Hey! Hoe ging dit? Kan best van me, weer mooi teamwork. Geen competitie? Nee. Of een beetje? Beetje. Beetje, hè? Ja. En met competitie in het duister lim, verneem je hem dat? Als man? Het is een prestatiewereld waar we in leven. Dus er is altijd een concurrentie. En verneem je dat als man extra? Ja, misschien zit er nog in de geen. Niet zo dat oergevoel, winnen willen. Het gevoel dat ze belangrijk zijn, dat is van man, is dat een punt. En we leven toch wel in alles leven wat in een vrouwenmaatschappij, de besluitvorming en dat soort dingen. Vaak wel, we moeten het wel heel lang over praten en we moeten wikken en wegen. En man, die bent toch doelgerichter. Je is er gewoon bij ons op een schouder gestaan. Kom maar. Ja. Ik geef er een keer op. Ja, kom maar. Hegen. Oké. Hegen. Nou, voer erop. Ik broek de spieren net zo bord meer. Dus die kracht is voort. Maar als zoveel hulp moet bij, dan kan ik wel mooi van. Vind je jou competitie in het duister lim? Nee, net meer. Het is bij mij meer coöperatie. Maalkoor, geerwerkje. Maar goed, ik heb geen werk meer, dus ik hoef daarin net meer te presteren. Je hebt net bij vrouwen, want dat kun je ook beter zeggen. Dat weet ik net zo goed. Ik heb de indruk dat vrouwen dat ik steeds meer doe. Ja? Ja. Ik in werk of in mijn auto's of voetbal? Net zozeer. Maar meer in de geldingsdrang. Hè? Ik doe net zo goed voor vrouwen te praten. Maar ik heb het gevoel dat dat wel zo is.
Want diewie in de maaitijd, jetbaaien in de zomer en boerenkool in de winter. Ja, het klinkt al hier zo logisch. En toch ieder werd haast al hier troggekoor hinnen. Het maakt het eigenlijk net uit wat voor seizoen het is. Het is gewoon te fijn. En dat komt mooi terug de voedingsindustrie. En nevens mijn gast van Joet rijdt ze hier toch heel die vierter verwijderen van uw natuur. En ek verliezen we uw gevoel van smaak. Dit is onze werkschuur. We gaan hier kookworkshops houden weer in. We verpakken onze groenten. We droegen de bientjes op zolder. Het is een multifunctioneel gebruiksruimte. We zijn hier in ons vrije tijd, dat is na ons eigen werk. En in de weekend doen we dit draaien bij. Ik ben van mezelf weer nog over hier. Mij ben oor in de tuin. En jongens ter ontspanning in deze tuin. Elk seizoen had zijn groenten. Dat ben we al een beetje kwijt onderuit, want we kunnen al aardbeien in januari krijgen, maar dat is net helemaal normaal meer. Maar goed, dit is seizoensgroente, dit is savoiekool, gele savoiekool, oftewel slobberkool. Heerlijke wintergroente. Dit is palmkool, ik een hele oude koolsoort, zomerboerenkool nemen ze het ik wel. Zo gauw bij de vriezen gaat dit weer in het einde oefening. Nou, we hebben waardbientjes, we hebben verschillende soorten bieten. Boerenkoolsoorten, winterboerenkoolsoorten, koolraap. In de kast hebben we alle paprika soortjes staan. Dat zijn hele litskes en alle verschillende kleuren. Ik heb wel even een patiënt laten. Dit bijvoorbeeld, dat wordt een peerse paprika of een bruin. Een chocoladekleurige, juist in de winkel net. Dat je een bientje uit Kenia eet, hebben we eigenlijk helemaal niks van, want er zitten hele hoge voedingsstoffen in. Vandaar, seizoensproducten uit de eigen streek is voller gezonder dan producten via voort. Ja, en dat zou je direct al eens een keer bij u in uitsturing. Toen vreeg mijn collega Arie van, nou, wat zijn dat dan voor producten die ik net meer proef? Zoals een appel die een appel proeft. Nou, daar heeft een heel soort mooie naam. Daar zullen we aanstaan wat van proeven. En dan heeft ik deze mooie naam. Lees eens even nu, introduceren hem eens even. Ik heb Geert-Jan, mijn naam van Lauswold. Geert-Jan Vaatjes, topkok. En die broeken product van ons groenten. Gepassioneerd man. Product mij na je dingen bezig, waar ik mee bezig ben. We hadden dezelfde passie, hier had alleen nog een beroep. Maar het vult me gewoon raar aan. En ja, ik vind het een speciaal man. Ja. Oh, speciaal man. Nou, ja. Geert-Jan. Is dat een compliment? Of? Dat vertel ik niet aan wel onderweg. Okay. Nou, heeft dat mooi naam voor u. Ja. Ik denk dat dat het laatste stukje even is van wat we dan zullen hier rond tafel. Maar dat heeft ook mooi de natuur te krijgen en alles uit om jou. Ja, dan krijg je een inspiratie natuurlijk uit de natuur. En zoals ik bij Aad op het tuin ben, dan krijg ik een heel soort inspiratie wat ik meidje ken. En ja, daarom vind ik het een fijn plakje om te rennen. Ja, maar dat willen we aanslaan. Ik wil even weten wat er in de skaaltje zit. Ja, want het is zo'n oeren voor mij nou. Ja, daar heeft honger. Nou, dit is een gerechtje met iel, rikke iel en mierikswattel. De mierikswattel uit de tuin, biet. En daardoor wat takjes... onkruid. Ja, van de meesten is het onkruid, voor u ben gewoon wilde kruiden. Mag ik hem zo vasthouden? Want dan kan ik eens even zien. Want dit is dus eens wat wij uit de tuin. Ja, het is heel liedje. Wat we uit de tuin klauwen en voortsmieten? Ja, nou, vogelmuren zit eigenlijk zo overal voor. En het is een hele mooie groente, jonge bladjes die we soort broeken. Soms ik had ze wat grutter binnen als spinazies is, maar breide kennen. Het is een heel mooi product. Oké, nou komen we dus bij het verhaal weer om je in elkaar voen hebben. Want hoe is het eigenlijk gong, Aad? Hoe heeft u hem trof? Ja, we hebben elkaar moord een keer in Beesterswijk op een merken van mij. En toen hebben we wat met elkaar rond praten reiken in Krempke. En we gingen naar de groentes mee. En ja, zij is baltje rolling aan van breng maar eens wat. En ja, interessant. Dus... Want waarom is dat interessant voor je, als koks? Nou, nieuwe producten. Je wil net achter iedereen oor in. Je wil met iets nieuws komen. Je wil lokale producten. Ik ben jong, dus je wil eens wat van Paak en Beppe en van Heid en Mem, van wat je broeken kennen. Maar je wil het zelf uitvinden. Waarom ben je een pompoen lekker? Waarom? Nou, dat ga je afvregen en dan ben je op zoek naar dit soort mensen die een passie hebben. Dezelfde passie die je zelf hebt. En waarom vregen je dat al?
Ja, ik wil het graag weten. Ik wil het proeven. Ik wil oren smaken weten. Zo, je groeit op met een bepaalde groenten uit de supermarkt en dat hij wil proeven. En dan ga je verder. Je kent het beter proeven. Je leert dat. En er zit meer in. En dat zie je uit. En dan kom je bij Atelanden. Ja. Aad, dit even een mooie naam. Dit ben wat voor bientjes? Mijn Frieske woordbientjes. En die had ik, want ik kijk er als eerste van al, Helly. Ja. Ze ben vrij wat oud, of net? Nou, dat maakt zo werden, hè? Ja. Ja, maar dit kist zo zijn de pan smieten. Dit maakt even een wekje bij de huis de bien eruit en die 16 nacht in het wetter. Dat kent nog zo. Ja, dat dap je maar hier. Ja? Dus zo hang je ze nou in de score naar de drooging. Okay. Dan komen al die bien uit de dap. Kist je eten? Nou? Nou ja, kan je het waar, maar dan ben je even bezig. Maar normaal zelf nog. Dan kan je die wel zeggen als die een handje vol van die jongen. Nou, het is. Nou, dan bien, ja. Ja, het dan bien. Maar normaal dan werken ze een nacht in het wetter en dan kan je er sap van mij, of silicon carne, wat maar. Een stukje spekker bij, een beetje scherp. Daar heeft er een hele. Ja, ik ga hier een bakje voor mij dan. Want ik zeg praai en ik zeg rede kool. Nou, dat ken ik wel. En dat is standaard spul. Maar ken ik het echt zo stootproefd? Ja, dat valt al in jullie spul. Ik moet even wachten. Dit is bijvoorbeeld een pastinaak. Ja. Nou, die zie je toen net maar in de winkel. Ja, sporadisch, maar net maar bij de grote supermarkt. Nou, dat is fantastische wintergroente. Het groeit je makkelijk, het had weinig ijs nog de grond. Ja, vergeten groente is het bijna. En gelukkig komt het wel wat waarom, maar het is fantastisch eten. Je kan best een staanpot van eten. En sperziebien. Ja. Daar is toch van zijn. Want ik denk sperziebien. Nou, ze komen uit Kenia of zo. Ja. Lekker makkelijk. 1,25 voor 400 gram of zo. Hartstikke idee, ja. Lekker. Ja. Beetje spekjes erbij. Ja. Zo stoot eten? Nee, die eet ik net maar op. Vroeger nog wel, maar daar ben ik helemaal mee opgehouden. Ik wil alleen nog mijn eigen haar. Maar wat is het verschil dan? Ja, dat is wat Geert Jan zei, de smaakbeleving. Als je net over mijn wend bent, vind je blijft alles lekker. Maar als je die echte heavy season dan in de waren, de t-shirten, die echte eerste t-shirten waren in juli, dat is fantastisch. En dat is een hele andere smaak dan die dingen uit Kenia. En klopt het ook dat die dingen uit Kenia eigenlijk net goed Fries binnen? Nou, de wetenschappers, nou ben ik net zo wetenschappelijk online, want het is maar kijk wat je betalen dan. Maar er is wel aangetoond dat producten die uit jouw eigen regio komen, die slaan andere vitaminen op dan producten ergens via voort. Dus het is volle gezonder om producten uit je eigen omgeving te eten dan van via voort. Dan kom je in mijn coach in en dan komt hij maar dat soort spul. Van wat voor groente wie is nog echt verrast? Nou, van bepaalde onkruiden vind ik wel heel interessant. Maar ik woon de groentes, de smaak. Hè? Want zo, daar gaat het om. Want, de smaak is zo bijzonder. En dat zie je wij. Zo, dus op een gegeven moment een gast die bij mij komt. Het is Peri Jolinwest. En we gingen een knolpuree. En ik hier toen de eerste keer de knal van Aad. En die man die zei, deze knolpuree, dit is waanzinnig. Zo mooi. En wie man heel iets beetje op een gerecht. Toen dacht ik van, hoe kan dat nou? Wat maakt het hem zo bijzonder? En dat wie die knolselderij en die Aad. Ja, het is volle meer smaak en er zit geen rotzooi op. Nou, dat proost. En dat willen, denk ik, de gasten ik proeven. En dat maakt het spannende feus. Ja. Die gasten bij die komen maar een bult die om. En die vertellen je dat en dan kies ze lekker belauwen zoals hij. Ik weet dat het net was. Want dan was dat het een oren imago krijgt. Maar toch is het zo. Even voor je beiden, maar voor die, hoe krijgen we mensen dan weer, zoals ik, die net een tuintje had, gewoon naar de supermarkt, rap, weer on dit soort spul dan? Ja, zelf een tuintje beginnen. En wat voor mogelijkheden als ik maar krijg. Daar heb ik helemaal geen tijd voor. Ja, maar stiert vermijd je. Dan geeft een hele uur minder achter de computer zitten nieuws. En dan geeft een met de handjes in de modder. En dan was een hele omeens. Kerst even nadenken. En wat maakt er dan in? Wat maakt erin van? Wat is nou een pastinaak? Ja, ik ben heerlijk. Je bent zo lekker. Wat kiest je van maatje dan? Puree. En kerst gewoon als stoofschotel of staanpot. Kerst er van alles. Kerst uit een wartelbroeken. Dan zit wat nog een smaak gewoon. Wat een ijsachtig. Beetje sviertig. Ja. Hey, daar heeft ik wat mooi aan. Kun je dat wat van proeven? Ja, tuurlijk. Dus ik hier de pompoen. Zo, die had erbij zitten. Dan ben een zeer smaakvolle pompoen. Dat is die pompoen, kun je hem meteen pakken? Je van maken dus? Ja, dan heb ik gewoon een soort koude soep. Dat is heel simpel. Maar een beetje in de oven, die pompoen, een beetje poffen. Is het net? Beetje crème fraîche erop. Je maakt me maar wat jaarwollen ermee. Lekker. Zout ik. Nou ja, er wordt wel zout aan toevoegen natuurlijk. Nou, zout. Fris. Dit had wat romig. Mooi van smaken. Pompoen en kerst eigenlijk een heel soort maai. En helemaal niet moeilijk. En ja, wat ik en mijn show, wat de meesten zullen is in de vensterbank en in de tuin en voor de rest gebeurt er niks mee.
Terwijl het is perfect eten kerst. De soepen van maatje, stampot, purees, neem het allemaal op. Alles kerst er mij. Ja, we beginnen van de makkelijke wij. We beginnen naar de supermarkt en daar kepen we die bientjes. Maar zus dat wel bij collega's, dat het heel tijd meer die kant gaat? Ja, en ik bij horen meestal, want dat krijg je in de tuin, maar... Nou, ik merk wel dat in een vriendengroep dat het wel begint te leven. Dat meestal niks is van, nou ja, we nemen ik een tuintje, want we vinden het interessant hoe het groeit. En we proeven het ik. En dat had de gast natuurlijk ik. En ik denk dat Cox dat al jaren, die ben er al een paar jaar mee bezig, dat we daarop vooruit erin hebben gezegd, oké, het gaat om smaak. Het gaat net om het plaatje, wat en ik, het gaat om smaak. En daar heeft ik een groentetuin? Ja. Een moestuintje? Ja, absoluut, absoluut. En wat zit er nou in? Er zit de courgette nou nog iets van. De thymian had heel goed in. Oost-Indische kers had een heel soort. Mooi van door de salades. Ik ga een kiwi bij hem. Er zit hier een kiwi in. Ik had 2 hele mooie appelbjemkes van Aad. Er zit nog geen appels in. Ja, die hingen we dan even niet. Ja, moet nog. Hey, heer, tieren dank. En nou, Aad, we brieden op een idee, hè? Dat doen we. Daar hebben we het nog wel even. De moestuin. Ja. De brieden we op. Oké. Ga naar onze Facebook-site voor meer informatie voor het recept van Geertje en Vaatjes. Je zullen ze misschien wel vaker nog eens zien op dit programma, want ja, dit is toch altijd wel lekker even proeven. Dit is Bient. Morgen weer een hele nog verder.